Deze meditatie wordt verzorgd door dominee Smit. Fijn dat u weer luistert naar het dagelijks woord. Welkom. Gisteren is het eerste gedeelte van Psalm 61 gelezen. Vandaag. Luisteren we naar het vervolg. Laten we dit bijbelgedeel, Bijbelgedeelte eerst met elkaar gaan lezen. Psalm 61, de versen 6 tot en met 9. Psalm 61, vers 6 tot en met 9. Want u, o God, hebt mijn geloften gehoord. U hebt mij de erfenis gegeven van wie uw naam vrezen. U zult dagen toevoegen aan de dagen van de koning. Zijn jaren duren voort als van generatie op generatie. Eeuwig zal hij tronen voor Gods aangezicht. Beschik tierenheid en trouw, dat die hem beschermen. Dan zal ik voor uw naam voor eeuwig psalmen zingen. Om mijn geloften na te komen. Dag aan dag. Tot zover dit gedeelte van psalm 61. Want u, o God, hebt mijn geloften gehoord. Wat bedoelt de dichter hiermee? Geloften. Dan gaat het om wat je de Heere belooft. Als je trouwt bijvoorbeeld. Dan beloof je voor het aangezicht van God dat je elkaar trouw zult blijven tot in de dood. En dat je er voor elkaar zult zijn overeenkomstig het heilige evangelie. Geloften. Als je beleidenis van het geloof aflegt, dan beloof je dat je je Heiland zult volgen in leven en sterven, en dat je zult meewerken aan de opbouw van de gemeente van Christus. Geloften. Misschien hebt u het in uw binnenkamer wel tegen de Heere gezegd: Heere, ik wil u zo graag dienen met met hart en ziel. Zou u me willen beschermen tegen de onbetrouwbaarheid en de onreinheid van mijn hart? Laat uw naam om mij toch niet gelasterd worden, maar veel meer geprezen. Geloften, dat heeft dus met toewijding te maken. Het tweede woord dat in dit Bijbelgedeelte opvalt is het woord erfenis. U hebt mij de erfenis gegeven van wie uw naam vrezen. Erfenis, ik moet denken aan Psalm 25. Wie heeft lust de Heer te vrezen? Het Allerhoogst en Eeuwig Goed. God zal zelf zijn leidsman wezen, leren hoe hij wandelen moet. Het Goed dat nimmer meer vergaat, zal hij ongestoord verwerven en zijn God geheiligd zaad, zal het gezegend aardrijk erven. Erfenis. Wat erf je als je God eerbiedigt? De dichter van Psalm 61 zal gedacht hebben aan het land Kanaan. God gaf zijn volk een land om daar in vrede met hem te leven. Wat een zegen. Maar het gaat de Heere om nog veel meer. In Psalm 25 wordt gezegd dat het God geheiligd zaad het gezegend aardrijk zal beerven. En wat zegt de Heer Jezus in de bergreden? Zalig zijn de zachtmoedigen, want zij zullen de aarde beerven. De heer Jezus is zachtmoedig en zij die uit hem leven en hem volgen, worden ook zachtmoedig. De zachtmoedigen, dat zijn zij die niet verbitterd worden, maar de dingen in Gods hand leggen en bij hem schuilen. En straks als de heer Jezus terugkomt, dan zijn er geen hoogmoedigen meer, alleen nog maar zachtmoedigen. Zij zullen de aarde beërven. Ja, en dan komt in deze psalm ook de koning in beeld. Er worden dagen aan zijn dagen toegevoegd. De vijand wint er dus niet, maar hij mag verder regeren. Gaat het hier over David? In zekere zin wel, maar dan wel over zijn koningschap dat zal uitlopen op de regering van zijn grote zoon, de heer Jezus Christus. Sinds de zondeval heerst de zonde en de dood. Een machtige vijand van duisternis terroriseert deze aarde, maar dat blijft niet zo. In deze psalm staat dat de koning eeuwig zal tronen voor Gods aangezicht. En er wordt gesproken over goede tierenheid en trouw. Zij die de Heer Jezus volgen leven ergens naartoe. Naar het Rijk van Vrede, eeuwig zal hij tronen. Nee, de boze zal niet voor eeuwig tronen, maar aan de heerschappij van Koning Jezus komt geen einde. Wat een perspectief. Ik kom weer terug op de geloften van het begin van deze overdenking. Als je zicht krijgt op de overwinning van de Heer Jezus, zou je dan niet gaan zingen? Laat mij als een kleine vogel schuilen mogen waar ge uw vleugelen om mij slaat. Want gij weet wien ik mij wijde, dat ik zeide: Heer, gij zijt mijn toeverlaat. Doet u mee? Doe een gelofte. Heere, ik wil mijzelf u toewijden. Ik wil leven voor uw aangezicht. Ja, dat betekent ook dat je deze God gaat loven en prijzen. Doet u mee? Dan zal ik uw naam vereren, heere, heere, psalmen zingen dat het schalt. Dagelijks zal ik u geven, heel mijn leven, door uw lichtglans overstraald. Overstraald door het licht van Gods genade. Overstraald door het licht van Gods vrede. Overstraald door het licht van Gods toekomst. Dagelijks zal ik u geven. Heel mijn leven. Amen. Zullen we met elkaar bidden? Heere God in de hemel, wat is het mooi om u dingen te beloven. Maar tegelijkertijd zijn we huiverig, want kunnen we het wel nakomen? Maar u bent het wel waard om u heel ons leven te wijden, om voor u te leven met hart en ziel. Laat dat verlangen er mogen zijn in ons hart. Heren, wij danken u dat u telkens weer tot ons komt in uw woord. Dat u komt met uw belofte, dat u trouw blijft, dat u ons wijst op die ene koning, de vredevorst. En aan zijn heerschappij zal geen einde komen. Heren, daar zien we naar uit, dat heel deze aarde onder de heerschappij valt met de daad van de Heer Jezus Christus, dan zal het vrede zijn. Heeren, we bidden voor elkaar, voor de zieken, voor hen die psychisch lijden, voor mensen in rouw, voor degenen die met problemen geconfronteerd worden. Heeren, mogen we alles bij u brengen. Als we kinderen hebben, kleinkinderen, bedragen ze aan u op, geef toch. Dat ze u mogen kennen, wilt u in de harten werken. Heere God, wij bidden: ontferm u over Israël, het volk van Abraham, Isaac en Jacob. U hebt dit volk uitgekozen. En u hebt aan dit volk een koning gegeven, David. En uit hem is de grote Davidszoon voortgekomen, de heer Jezus Christus. Die gezegd heeft, mijn koningschap is niet van deze wereld, niet te vergelijken met de koningschappen hier beneden. Het is dieper, rijker, hoger. Heren, wij bidden, ontferm u over het volk door u verkoren. We bidden voor de leidende kerk. En we bidden voor uw kerk hier in Nederland, de kerk hier in Katwijk. O heren, alstublieft, kom met uw geest en mogen we met elkaar bidden om een revij, een opwekking. Dat mensen mogen komen tot geloof en bekering. En wij bidden, hoor toch de gebeden van de vaders en de moeders. De gebeden van de opa's en de oma's, van de overgrootouders. Hoor het gebed. Heere, wij zien uit naar de vervulling van uw belofte. De komst van uw rijk. Heere, geef ons die genade dagelijks U te geven. Heel ons leven. Hoor ons om Jezus wil. Amen.